Het verdeelstation aan de Bloesemlaan in Zeewolde is blijkbaar bijzonder aantrekkelijk voor de ratten. Voorgaande keren kwamen de boosdoeners nog in hun eentje, maar afgelopen weekend kwamen de knagers zelfs met z'n tweeën. Ja, de ratten waren wederom de oorzaak van de storing vanochtend. En die ratten hebben kortsluiting veroorzaakt, waardoor de stroom tijdelijk onderbroken is. Netbeheerder Liander wil graag weten waarom de ratten juist hier zo actief zijn. En wat we nu weten, dat er een plaag in dit gebied is. Niet alleen wij hebben ermee te maken, maar ook omliggende bedrijven zoals fruittelers hebben te maken met ratten in dit gebied. En wat ze op een station bij ons te zoeken hebben, dat is voor ons nog onduidelijk. Want op een station, er ligt natuurlijk geen eten, er is niks waar ze op af zouden kunnen komen. Dus dat gaan we nog verder onderzoeken. Elders in het land, waar u ook voor stroom zorgt, heeft u het niet, hè? Nee, voor zover wij weten hebben we het probleem niet op andere plekken. Nee, het is dus specifiek voor Zeewolde, waar ofwel de ratten heel erg brutaal zijn, of het komt door het aantal wat daar in de buurt loopt. Ja, dat is een vraag die ik nog niet kan beantwoorden op dit moment. Na de vorige storingen zijn er vallen gezet en is er gif neergelegd. Bovendien werden openingen in een kelder gedicht met rubber. Maar het hielp allemaal niet. We gaan die openingen dichten met cement. Daar hebben we de eerste keer niet voor gekozen, omdat het ook betekent dat als wij het station willen uitbreiden met meer kabels daar, dat we ook meer werk zullen moeten verzetten om het open te kunnen maken. Dus dat had niet onze eerste voorkeur. Nee, maar blijkbaar is het nodig, want dat rubber dat schrikt niet voldoende af. Daar gaan ze gewoon doorheen. Nee, wat wij natuurlijk erg belangrijk vinden, dat onze klanten gewoon kunnen blijven vertrouwen op een stabiele energievoorziening die in Nederland gewoon heel erg goed is. En als onze klanten drie keer in korte tijd met een storing te maken hebben, dan vraagt het om meer vergaande maatregelen.